Ja, en wat doe je in zo'n programma als dit? Dan zie je waarom op een ier wat west is. En dan word je dat graag wel met mensen die een ier gewoon haar, ja, dat je misschien net graafje te willen of juist wel weer graafje te willen. En een heel heftig jaar had de meesten van Preeshoorn en een vrouw die zich daar heel erg voor inzet had, die daar heel erg met waanwest is Gerda Vis. Je bent een van de vrouwen van de man van Prees. Wat voor emotie komt er aan de boven? Ja, de beste slijn. En ik weer echt weer stom verbaasd. En nou ja, dat leest dan eerst een setje bezinken, zeg maar. Want de wist net recht was er mijn mast. Maar zijn mededeling. En bovendien, de best ik vrij machteloos in dat verhaal. En toen ben ik dus begonnen met de Kamerleden of de fracties te mailen van hoe kan dit nou samen dat een buitenlands bedrijf, wat een Nederlands bedrijf onderneemt. En dan binnen 3 jaar zei ze van nou jongens bedankt voor de moeite, maar nou pakken we de hele boel je wij. De kennis, de producten en de certificeringen die erbij bij de producten jaren. En we brengen dat oer naar, toen dachten we nog Duitsland of Polen, maar dat is dus Polen. En dan draait de Nederlandse staat hem dus ook voor de uitkeringen op. En maakt je hem daar net eens wat ontwaan. En nou ja, zo ben ik begonnen. En ik wil heel graag met de directeur van Prees praten. Nou ja, dat vond Willem natuurlijk in eerste instantie net goed. Want Willem is jouw man. Willem is mijn man, ja. Dat is natuurlijk ook raar. Maar goed, toen de oren vooral jaren dat ik bezig weer met die Tweede Kamerfracties, toen kreeg ik telefoontjes met name van Ada de Boer in eerste instantie. En die zei, ik ben echt zo leuk als een spin. En toen ben we toch met z'n tweeën naar directeur Herman Oudijk-Taggi. Ja. Om het verhaal te helden. Want de groen werd natuurlijk onder jouw voort een wijslijn. Want hoeveel eer had jouw man bij Prees werken? Mijn man had er nog 44 jaar werkt. Ja. Die is er maar 15 jaar begonnen. Ja. En dat zijn verhalen van een hele pruttige mensen die bij Prees werken. Die daar een leven lang werken hebben. Ja. Die een hele ziel en zaligheid onder dat bedrijf om hebben. Ja, het is hun bedrijf. Ja. De werknemers mij zien om. De mensen hadden gemiddeld 35 jaar werkt. Dus dan kun je toch nagaan dat schept een baan met de mensen onderling, maar ook met het bedrijf zelf. Mm-hmm. En zij hier graag teruggaan willen met het bedrijf. En daar waren ook wel investeerders en er waren klanten. En ze hier ook wel leen in leveren willen. En wij gaan altijd ons inzetten voor het behoud van het werk. Mm-hmm. Want dat is voor onze regio om heel duidelijk te wijzen en heel belangrijk natuurlijk. Prees is natuurlijk wie in de vlien, een van de grootste bedrijven in deze regio. Ja, toen mijn man daar ontwerp kwam, toen er 15 jaar werkten er ongeveer 550 mensen. Ja, en dat is dus nou dan nog, of de laatste 34, 39, die binnen nou ontslaan. Toen jou daar al die acties begon, met jouw collega Prinsvrouwen, om het samen even te zeggen, wat wie de hoop van tevoren? Hier je dacht van nou, wij kunnen dit zien horen? Ja, dat we wel de inzet. Wij wilden aantonen dat Prins Dokkum toch bestaansrecht heeft. En daar werden we zelf ook van overtuigd. En nog steeds, laat ik dat duidelijk wezen. Het kan niet meer, want de machines zijn nou al in Polen. Maar wij zijn er nog steeds van overtuigd. En ook de PVT, de personeelsvertegenwoordiging, die had ook daar bewezen voor dat Prins helemaal niet slecht draait. Mm-hmm. En het is natuurlijk echt van de zotte dat straks waar de burgemeester zeker wordt hier in de centrale as, er moet straks de vangrailbewijsverspreking vanuit Polen komen. Ja. Even vooruitzien op 2014. Ja, wat met al deze mannen die nou tussen zitten, wat moet die doen en hoe is de toekomst? Nou ja, ik ben op zich wat dat betreft wel een optimist. Dus wat dat betreft, het komt wel goed weer met u. En die man die houden zich vooral bezig met het UWV nou. En dat is voor al die mannen natuurlijk ook een hele bijzondere ervaring. Want daar hebben ze nog nooit met de meidje gehad. En dan kom je in de moenen. Ja, en dat is toch wel wat een dwangmatige moenen. Daar moest je eerst heel erg aan wennen. Wees vroeger die eigen keuzes, hij krijgt nou een oproep, maar erheen. En daar ben ze best bereid. Alleen nog dat is een systeem waar het net kist. Dus,
Een van de zaken die je wel realiseert is dat de ondernemerskamer in Amsterdam zich over deze zaak bogen zullen. Het is een vrij uniek geval, gebeurt net vaak, heel zelden. Gaan we daar nog hopen op dat daar wat uitkomt? Ja, daar hoop ik wel op. Waar ben ik bij die rechtszaak geweest. En dat joeg dus echt hoop. He, dat mij misschien wel net, maar ze had daar de directeur stevig onder de tand viel. En er wordt dus nou najongen of er sociaal wanbeleid vierd is. En nou, van mijn gevoel is dat ik zo. Positief voor iets in. Ja, absoluut. Ja. Dus 2014 wordt voor jou een eer van hoop en verwachting? Ja, absoluut. En het komt goed, dat weet ik zeker. Dervis, dankjewel. Alsjeblieft, graag gedaan. Ook op het sportgebied hebben we in 2013 een soort meemaken. Bijvoorbeeld in Driessen. Jouke Dantuma, daar is heel wat gebeurd bij je, hè? Ja, er is heel wat gebeurd. Als je het hier weer omsjoggen, dan hebben we hechtepunt meemaken met het ongeslagen kampioenschap van de heren in. En het goede presteren van de dames in. Maar op het persoonlijke vlak, het versterken van de hoofdtrainer bij de vrouwje, Gideon Verlichten, dat had er behoorlijk inhakken in de hele vereniging, mag ik zeggen. Ja, want het wie april, denk ik, dat we bij hem in Driessen zitten bij een uitzending en nog noffelijk met Gideon aan tafel zitten. En dan ineens is het oktober, niet oktober? Ja, dat je dan dat vreselijke bericht krijgt. Hoe kwam dat bij hem binnen? Wanneer kreeg je met de jaren? Toen op trainingsveld stien. We zonden die jongen trainen en we gingen niet trainen. Gideon die daar net bij. Hij wilde dus naar je trainer aan, want dat was op dat moment al bekend. En toen kwam er al wat zorgen vanuit mensen van waar is er eigenlijk? En ze konden geen contact met hem krijgen. Jou had nog bezocht bellen en sms'en, maar nergens contact te krijgen. En toen is er een hinderrien. Nou, die zegt de politie daartussen en toen wisten ze al genoeg. En die had dus om aan bellen en toen bleek dus wat meesten gaan vermoeden, dat bleek weer te wezen. En toen is die man weer omgereden en toen is Jouke dus op veld kwam, hadden ze de training stil aan en toen hadden we het op het trainingsveld. Pieter Hele, hoe leeft dat dan bij zo'n club? Ja, heel goed. Iedereen leeft er met mij en ik zit op dat moment bij mijn zusje thuis en ik kon eerst naar Leeuwen. Ze belde hier mee op en die zei, van Gideon, die had er een om maken. Nou, ik zei van weer dat met miscommunicatie, maar ik zei, ik zal alleen om je heen jaren. Onbegrijpelijk. Ja, ik zei, daar leer ook niks van. Want die man altijd in de kantine, de koers met praten, ouwe hoeren, die altijd wel een wutje kleden. Ja, en dan slaat het toch in als een bom binnen vrienden. Ja, want wie in de signalen van tevoren, Jouke, dat je zijn van het ging minder met Gideon. Ja, er was natuurlijk het feit dat hij net de juiste papieren in huis hier. En dat de derde met afscheid niet meer moest hier als trainer. Ja, maar daar moet om geen signaal. Nee, dat kwam voor ze wel heel onverwacht. Natuurlijk is de laatste 3 of 4 dagen wel heel wat bad. Hier de trainersdiploma's net, de licenties net. En dat blijkt er wel volle meer onder te wijzen op privégebied. En het is dus net één probleem, het is wel een stapeling van problemen. Maar ja, dat lijkt al wat boeten het voetbalwereldje. Nou heb je hele hechtepunten beleefd. Stap je aan diep drama? Hoe stap je aan diep drama heen in één? Ja, allereerst hebben we snel een heel mooi afscheid van onze trainer. We zien een extra joen georganiseerd. Alle clubs werden werkzaam wie West afscheid konden nemen. Dat we gewoon heel mooi opzetten en heel mooi uitvoerd. Dat we gewoon een hele mooie joen en bijzonder rek. En het afscheid zelf, de dag gewoon van zijn begrafenis, weer een hele mooie dag. Bij we met z'n allen heen West. Ja, een prutte met z'n allen erover praten en bielko komen. De eerste weken extra bielko komen, de biontiden. En dat had heel goed geholpen. Met het mooie afscheid had voor mij persoonlijk en ik denk als team heb ik heel goed geholpen. Pieter Hele, hoe kennen dat het vrouwtjesvoetbal in Driessen BV als ze wordt leeft? Ja, dat is er weer maar weg. Ik heb er geen idee van. Ik ben er heel hier mee verzeld, maar nee, ik weet het niet. Ik weet niet dat het bij komt. Jouw kanaal? Nou ja, ik denk het grootste succes heeft ook gewoon dat we 4 sides hier in de back, energie en tijd en Yield erin steunen had, dat we het serieus namen hadden. Dat het lekker serieus namen wordt als de heren. Dus dit is geen onderscheid.
En bij hele prutte vrienden, ik ben nog heel actief met vrouwenvoetbal. Nou, dat wil ik stimuleren. Om jou wil een prutte missiewerk verjocht. Alleen op een gegeven moment is het wel zo van, het bloot net alleen bij prutte vrienden is zo van, hoe meer leden, hoe beter het is. En voor kantinetjes en voor leiders en voor al het kader invullen. Maar je een beetje op niveau presteren willen. Nou, dan moet de organisatie goed staan. Dan moet kwaliteit voor de groepen staan. Nou, die kwaliteit voor de groepen gaan, dat kost dan best in. En wie investeren echt in de jeugd? We doen heel veel talententraining, maar er staan ook gediplomeerde trainers voor. Nou, die komen net voor een appel en ei drieën. Dus, en dat is juist bij de oren net. En die voorsprong hebben we. En daardoor hebben we een naam opgebouwd. Hele goede PR eromheen. Het is gewoon een soort productbeurs, een goede marketingstrategie erop. En dan werkt het. Ja, volgens mij profiteren de heren van Fiat daar echt in mee, Pieter Jelle, want dan was even zeggen, Fiat wie altijd het team wat een beetje 5e klasse voetballen, eens een keer promoveren, dan eens een keer degraderen en nu in die spelen je in 3e klasse. En misschien zelfs wel promoveren naar de 2e klasse. Lift je mee op dat succes van die dames, op al die goede punten die daar op de lijn ik denk dat we zelf als jeugd, die heel goede senioren gewoon, alweer jeugdploegen gewoon. Nou, en daar ben ik altijd bij jongens van hoe. En we zitten nu juist in een lichting. Nou, die gaan mij met rollen met die man, René, Ruben. Nou, dat zijn jongens, die hou je bij elkaar in een team zetten, maar die zijn alle wel troststroomd. Ja. Nou en dat zijn wel jongens die van voetbal in horen. En daar roggelt ze nog een ander zien bij. Nou, en ik denk dat daarmee de kwaliteit van het voetbal in leidt bij de heren. Nico, hoe staat de dames zelf ervoor? Ja, goed. Nee, omstandigheden vooral. We pakken punten, we laten soms ook wel wat puntjes lezen af en toe in de wedstrijd, waar het dan toch wel mast pakken. Maar we pakken de punten nu steeds weer in wedstrijden, waar van denkt, zoals die Oranje Nassau pakken we ze weer heel knap. Dus ja, als we morgen winnen, kunnen we heel goed de winterstap in. En ambities voor jezelf? Ja. Nou, gewoon ze heeft wel bij Fiat beloven spelen, hè? Scoren. Ja, en krijgen we misschien in 2014 de mazzel dat we en een heren en een dames 2 promoveren zeggen bij Fiat? Jouke? Ik denk dat uw heren zich handhaven kunnen mooi in de middenmoot. Dan hadden ze een heel goed seizoen eruit. Als ze een periode pakken, dan hadden ze een super seizoen eruit. En als ze via de periode promoveren kunnen, dan hadden ze een super en een geweldig seizoen eruit. Maar, en zo aan de dames zien, die verschillen met z'n allen iets. Wie winnen zijn de bovenste, wie lezen de punten, zijn de onderste. Ik ben ook nog al de langzittende vicevoorzitter. Ik denk ook gewoon gerust geweest mij op de heren en de dames. Want, zoals Pieter heel lekker zei, de heren. En zo, dat is wel het verschil. Ik bedoel, dat zijn wel alle jongens uit eigen dorp. Hè? Die hebben zelf opgeleid. En die presteren van zo'n liefdeswaarsploegje op 3e klasniveau. Nou, dat vinden we super. En dus dat is geen mij leeft op het succes van de vrouwen. Dus ze doet het helemaal zelf. Misschien wel uw jeugd. Ik vind dat is wel een beetje op mij leeft een meisje al. Want samen met de jeugdcommissie door de techniektrainingen voor jongens en vrouwtjes kwamen. Dus die meer die cohesie tussen beide geslachten. Nou, en dan show ik in de jongste jeugd hebben we echt heel prettige talenten zitten. Nou, de huidige eerste die moet het gewoon even nog een periode uitjongen en dan stiert het op volgens wel klaar. Ja, maar Jet, de ambities lezen vast en die lezen vast op camera. Ja, voor de eerste vind ik denk dat dat heet. Ik zei zelf om begin van het seizoen zijn we de eerste 4. Maar trouwens nog een beetje waarom. Ik krijg die ook nog zei in de middenmoot. 4 staat nog eerst. Mooi 4e plakje, maar dat is eigenlijk te heet. Maar die 3e klas? Ja, dat blijft een feit. Ja, dat absoluut. Zeker weten. Dankjewel voor het gesprek. Als je toen Noord-Friesland had, dan had je toen 3 gemeenten. 3 gemeenten waarin dat bestuurd wordt. En besturen, dat is altijd een hele moeilijke kwestie voor. En er zijn mensen die studeren dat en die sjurren daarna en die weten er alles over te vertellen. Een van die mensen is een man die wij eigenlijk stier in Downtonbril in Noord-Friesland al hier kennen als Jan Jitse Visser van het CDA. Maar we gaan nooit in hem zijn, Jan Jitse, stap eens eventjes boeten die groene kleurken en kom je eens bij u zitten als onafhankelijk bestuurskundige. Is dat makkelijk, Jan Jitse? Ik zal mijn best aan, Hendrikje. Het is mijn achtergrond als bestuurskundige en wat houdt dat eigenlijk in? Doe just naar hoe werk je oerheden, hoe werk je gemeenten, provincies, maar ik het riek. Hoe werk je die geer en hoe kun je die maatschappelijke problemen oplossen? Landelijk
het fileprobleem bijvoorbeeld. Een bestuurskundige zegt dan, wat is nou goed, wat bekend oerhieden om zo'n probleem op te lossen. Ja, jetzt als we naar Noord-Friesland scheuren, Dongeredeel, Dantemerdeel, Kalmeloon, dan jet de burger die jet een soort herindelen, ambtelijk, dat soort termen al je. Waar ben we met de waanden? Ja, dat is denk ik een hele goede vraag. En een vraag die in 2014 in alle gemeenten in Noord-Friesland zeker te sprake komt. Ook bij de gemeenteraadsverkiezingen op 9 maart zal dat een hele belangrijke vraag worden. Waar gaat het eigenlijk om? We gaan ook te krijgen met zelfstandige gemeenten. Dongeredeel, Dantemerdeel, Kalmeloon. Maar is dat zelfs treien bedrouwen? Treien bedrouwen, maar net alleen een bedrouwen, maar er zit ook een stukje cultuur, historie en identiteit achter. De komende laatste jaren en ook de komende jaren die het nou op voorhuis lezen, komen er een heel soort taken naar de gemeente toe. En dan is de vraag van wie kan de gemeenten in Noord-Friesland dat nog op zelfstandige manier, zodat ze dat altijd wendwest binnen, uitvieren. Ja, kun je het nog gewoon? Kun je het nog gewoon? En dat is denk ik de vraag die steeds meer gesteld wordt en die het centraal komt te staan in 2014, bij name bij de regeringsverkiezingen van 9 maart. Nou, we zullen naar Dongeredeel. Dongeredeel is natuurlijk al een fusiegemeente. We hadden vroeger West-Dongeredeel en Oost-Dongeredeel. Ja. Denk je dat het ermee te maken is dat de Dongeredeel makkelijker over die fusiedrempel, om het samen eens even te zeggen, heen stapt? Nou ja, dat is ten dele weer, want je zult natuurlijk ook een gemeente als Kalmeloon, wat altijd haar zelfstandigheid ontnota behouden had, zijt op den duur na een lange discussie is die op een gegeven moment tot een standpunt kwam waarin ze zeiden van ja, wie zorgt toch wel dat uiteindelijk zelf bestuurlijk fuseerd worden moeten en dat houdt in dat de gemeente Kalmeloon in dat geval ophoudt te bestaan en opgeeft in een groter geheel. Ja. Ook de gemeente Dongeredeel zei dat. En ik kan moeilijk duiden of dat nou zozeer met de historie dat er eerder een herindeling west is had te krijgen, of dat het gewoon met de bestuurlijke vraagstukken had te krijgen. En ik denk vooral dat laatste, vooral die opgaven die te lezen die naar gemeenten tak komen. Ja. Maar als Dantemerdeel dan nog een beetje op de web zit, is het dan straks gewoon 2 in? Of werkt het net zo makkelijk? Nee, uiteindelijk is het altijd zo dat als het gaat om een herindeling, in dit geval dus hef je de gemeente op en geef je op in een groter geheel. Daarvan is altijd de gemeente is daarbij de baas. En de gemeente wordt op 9 maart in 2014 wordt die kiezen. Dus dat leidt ik voor de burger denk ik een hele mooie uitdaging om daar naar te denken van hoe show ik mijn gemeente en welke stem ga ik daarin. Ja, maar wat betekent het voor de burger? Ja, dat is een hele belangrijke vraag, wat het onder de politieke partijen in de verschillende gemeenten, net alleen in Dantemerdeel, maar in alle gemeenten in Friesland en ik de boeten, is altijd om dit soort vraagstukken gaat, om dat helder te maken voor haar. Elke politieke partij zal dat natuurlijk vanuit haar eigen standpunten doen, maar je kan net ontkennen dat vanuit het Riekwij komen er een heel soort taken naar de gemeenten toe. Dan ga ik het bijvoorbeeld door de jeugdzwaar, maar ook de AWBZ-zwaar, dat gaat vanaf 2015 naar de gemeente toe. AWBZ is Algemene Wet Bijzondere Bijstand. Ja, dat is inderdaad de zwaar die mensen bijvoorbeeld on huis krijgen, wat we nou kennen in de thuiszwaar eigenlijk, in dat soort situaties. En de jeugdzorg gaat eigenlijk om een hele kwetsbare groep jongeren die nou ondersteuning krijgt vanuit de provincie of vanuit het RIek, vanuit de Jilden en de coördinatie bij de jeugdzorg daarbij. Maar praktische zaken kunnen de meesten dan net meer terug bij het loket in Kolm of in Dokkum? Ja, dat zijn vraagstukken, denk ik, die kun je heel makkelijk maar een ja of een nee beantwoorden. Maar er zal ook een rier die daar uit de zet gaat, zal er heel goed over nadenken gingen. Ik kan me voorstellen dat je zegt, wie zou dat net als onoverkomelijk dat een burger 1 keer in de 5 wat zingen hier van een paspoort naar een bepaald plak gaat om dat op te halen. En afstand we natuurlijk steeds lietser in verhoud waarin wie steeds dichterbij wil komen en de infrastructuur steeds beter wordt. Maar er zijn ook oplossingen in de landen natuurlijk waar de gemeente zegt hier heb je net een gemeentehuis meer, maar wie ging gewoon naar die burger toe bij verschillende loketten, steunpunten in de dorpen. Dan leven wij hier in Noord-Friesland in een zorgregio. Zo noemen we dat als een mooie participatieregio. Een regio, weet je nou net zeker weten dat er krimp komt of net. Kan deze regio zonder herindelen, kan de 3 gemeentes of de 6 gemeentes zelfstandig terugkomen? Nou, ik daarvan, dat is een vraag, die zoen je heel makkelijk maar ja of nee beantwoord je wollen, maar zo makkelijk lijkt het net. Maar de burger mag straks kiezen.
de borgen met kies inderdaad. En dat is een uitdaging denk ik voor de politieke partijen richting jongetje maat, richting de gemeenteraadsverkiezingen. Om dat duidelijk te maken, is er een antwoord ja of is er het antwoord nee uit op. Uiteindelijk is het zo dat altijd een gemeenteraad de basis is. En de gemeenteraad, wat de druk van een provincie of een minister van Binnenlandse Zaken is, uiteindelijk is de gemeenteraad de baas. Maar wie kan wel constateren, denk ik, dat ja, we willen een heel soort innovatie in Friesland. We hadden bijvoorbeeld ook glasvezel, maar we hadden ook over sportvoorzieningen. We hadden ook maatschappelijke voorzieningen, zoals dorpshuizen en multifunctionele centra. Ja, dat moet al hier wel betellen worden. En als we dan ook nog een heel soort taken vanuit de Riek erbij krijgen, dan is de vraag van, ja, wat is verstandig? En ja, hoe kun je op een goede manier toch zorgen dat die gemeente goed haar werk doen bij ons? Want wie wil goede producten leveren als gemeente natuurlijk. Is dan tot slot misschien het zaak dat al die prachtig mooie, moeilijke programma's, die partijprogramma's die er nou schreeuwen worden, dat die gewoon net in die moeilijke taal schreeuwen worden, maar in Jeppe Janneke taal, zodat de mensen dit hier echt begrijpen. Want ik denk dat daar echt wel een heel groot euvel leidt, dat de mensen het gewoon net begrijpen. Maar het is een keuzemenu worden haast. Ja. Ik denk dat is, en ik ben er hardgrondig mee eens. Ik denk, kijk, als bestuurskundige had ik de gezocht van het is een taak van een politieke partij om haar idealen te vertalen naar een mening met een warre, maar dat begrijpen wat ermee bedoeld wordt. En als je dat in Jeppe Janneke taal doen wil, of je wil dat heel goed uitlezen, dat is om die politieke partijen en die politici die het straks kiezen willen. Maar in de politiek is natuurlijk ook altijd zo, een simpel ja of een simpel nee, een zwart of een wit, had altijd weer nuances. En ja, dat is echt wel weer het mooie van de politiek. Je maakt echt die nuances natuurlijk mee aan. Maar uiteindelijk is het wel de zaak van die politici die het kiezen willen om uit te lezen waar gaat het om borgers in Noord-Friesland, waar gaat het borgers in het onderdeel borgers, voor de borgers in Kalmeloon en in Danteberdiel. Waar gaat het over en wat zijn voor u belangrijke dingen? Ja. Laatste vraag. Kunnen we positief vooruitzien als we op het bestuurlijk vlak praten? Ja, ik denk, en dat meen ik echt weer, ondanks een sombere tijd waarin we toch de economie zit, toch wel wat in. Wel redelijk. Wel redelijk inderdaad, maar en tenminste, je vielen dat als mensen thuis komen te zitten, vielen mensen dat concreet. Maar wie mij echt rutsig was op onze regio. Wie mij echt blij was in Noord-Friesland. Dat ik zag van wat er in 2013 gebeurd is. Dat we in Noord-Friesland zijn had. Ik jaren mij uw kabel Noord, uw kabelmaatschappij. We gaan investeren in glasvezel. Een besluit wat misschien net zoveel aandacht gekregen had. Maar dat voor de toekomst heel belangrijk worden gaat. Wil we dit gebied leefbaar houden. Dan moeten we in digitale dienstverlening zoals glasvezel. Moeten we daarin investeren bij jou. We hebben in elk geval in Noord-Friesland een gebied met een hele grote mogelijkheden en een hele grote uitdagingen. Jan Jitsen, heel erg bedankt dat u ons daarop bijpraten woest. En mensen, uw kijkers, uw luisteraars, wij hopen ook in 2014 met je naar die uitdagingen in Noord-Friesland te zien. Met de Weekend Nieuwsshow, met heel RTV NOF. En namens al uw collega's, kan ik wel zeggen, wensen we hem een fantastisch 2014. Ontzettend. Verrassend dichtbij in Noord-Oost-Friesland.